Dag dames en heren, welkom bij Achter de Vuurkant. Met vandaag als gast Mark Lots. Welkom Mark. Goedenavond Jan. Mark, de meeste mensen kennen jou omdat je een aantal jaren in het wieler met je hebt vertoefd als profwielrenner. Ja. Maar voor hetzelfde geld kan ik ook iets anders achter jouw naam zetten. Ik zou kunnen zetten Mark Lots leraar, wiskundeleraar, Mark Lots skileraar. Wereldreiziger, avonturier, ja. Vader. Wat zou jouw voorkeur hebben? Wat zou mijn voorkeur hebben? Als ik denk ik geen vader was geworden, dan was ik nog wereldreiziger. Maar ik ben nu een hele trotse vader. Dus dat wereldreiziger, dat wordt iets afgebouwd. Dat wordt afgebouwd. Mm-hmm. Binnen nu aan een paar jaar, binnen 2 jaar. Mm-hmm. En dan zoek ik mij weer een vast plekje en dan hoop ik te kunnen genieten van mijn dochter. Dus vader, daar kies jij naar voor? Ja. Neem ons mee naar je prille jeugd. Ik dacht dat je in Valkenburg bent opgegroeid, hè? Ja, ik ben in Valkenburg opgegroeid. Ja. Ergens achter het station in de Bloemenbuurt. En we zijn toen na een jaar of 4 verhuisd naar de Sippergrubbe bij het Sprookjesbos. Ja. En daar, mijn moeder woont er nog steeds, al meer dan 40 jaar. Dus de Sippergrubbe is mijn thuis, zeg maar. Dus je bent een echte bok, om het zo maar te zeggen. Ja, een echte bok, ja. Ja. Op een gegeven moment ben jij toch door die wielersportvirus bevangen. Hoe is dat gegaan? Ja, hoe is dat gegaan? We gingen in de winter altijd wintersport, in de zomer altijd naar Frankrijk toe. En ja, dan komt die gekke tourcaravaan komt daar langs. Ja. En dan gingen we naar kijken. En we gingen naar de Alpe d'Huez. En ik zag daar Steven Rooks en Craig LeMond en Bernard Hinault. Henny Kuiper. Ja. En mijn vader die fietste toen ook heel veel. En die nam mij vaker mee, op de fiets ook. En ja, als je dan zo'n Alpe d'Huez ziet, met al die toeschouwers en die renners. Dan kriebelen. Ja, dan kriebelt het, ja. Ja. Dan, maar hoe oud was je toen? Toen was ik 12, 13, 14 jaar. Ja. Maar toen moest je natuurlijk ook naar school. Dan moest je naar school, dan ging je nog naar school. Hè? Hoe ging dat? Ja, op de fiets, heel hard. Maar wat studeerde je? Welke middelbare school? Ik zat op Stella Maas en Meersen. Ja. Ik ging natuurlijk gewoon naar school toe. En, ja. En op een gegeven moment mocht ik wel eindelijk wedstrijden gaan fietsen. Dus, hoe oud was je toen? Toen was ik jaar 15, geloof ik. 15, toen ben je begonnen, hoe heette dat toen? Die categorie? Ja, de nieuwelingen heette dat. Nieuwelingen, ja. En dan krijg je de junioren, ja. En dan krijg je, toen heette dat amateurs. En ging dat meteen zo van, daar zit er een wielrenner aan te komen? Ja, dat ging meteen wel, waren wel de categorieën waar ik wel mijn wedstrijden won, ja. Dus ook al omdat ik geen sprinter was, ik kon toch wel vaker voor de groep uitblijven. Ja. Hoe was dat naar thuis, je vader en moeder? Hoe keken die dat tegenaan? Mijn vader vond het natuurlijk geweldig dat ik fietsen, dus die stimuleerde me ook heel erg om te trainen natuurlijk ook. En, mijn moeder die vond het niet zo leuk, want die hield niet zo van die valpartijen. En die is naar mijn weten ook nooit komen kijken. Nee? Nee. Nee. Die is nooit komen kijken, maar die was na afloop het eerste wat ze vroeg van Mark, ben je gevallen? Hè? Ben je gevallen? Ja. Zei nee man, ik ben niet gevallen. Oh, dan is het goed. Dat was het goed. Mark, die combinatie studeren, jonge man zijn, avonturier, dat zei je al bij je introductie. Was je als jong was ook al een soort avonturier? Ja, als je gaat fietsen, dan ben je wel avonturier. Je moet, je doet lange trainingen. En die trainingen doe je vaker alleen. En dan ga je zeg maar naar België, naar de Voerstreek. Of je gaat de Ardennen in. En je slaat weggetjes in waar je nog nooit bent geweest. En dat is het mooie van het fietsen. Maar dat studeren daarnaast, het school gaan, dat moest je natuurlijk toch ook. Kon je dat goed combineren? Enerzijds die fietswereld, als jongeman. En ja, het was niet de makkelijkste. Nee, dus ik weet nog wel, op een gegeven moment ben ik naar de MTS gegaan, het eerste jaar. En daar hadden we te lang praktijk, tot 4 uur 's middags. En dan had ik zoiets van, nee, dit is niks voor mij. Ik wil meer kunnen fietsen. En toen ben ik eigenlijk gestopt, dan ben ik de leraaropleiding gaan doen. Want ik had gehoord dat, daar had je wat meer vrije tijd. Ja. Dat was wel wat een hoger niveau, het was HBO. En ik had wat meer tijd om te fietsen. En daarvoor ben ik toen een andere school gaan doen. Er is een moment gekomen in je leven zei van, nou, dat gaat het helemaal worden. Ik ga mij helemaal toeleggen op dat professionele wielrennen.
Ja, dat was toch wel een beetje kantje boter, want ik was wel redelijk, ik was volgens mij 23 of zo, denk ik. En ik zat nog op de lerarenopleiding toen. In die tijd waren er niet zoveel sponsors. En toen kwam Rabobank. Mm-hmm. Die kwam met een profploeg en ook daarnaast een amateurploeg. En die vroeg of ik dus voor die amateurploeg wilde gaan fietsen. Dat heb ik toen met beide handen aangepakt, die kans. En ja, dan werd het ook meteen helemaal serieus. Hè. Dus in de winter gingen we op trainingskamp in Spanje bij de amateurs, wat ik normaal nooit deed. Normaal dan was het 2 maanden deed ik niks en dan, ja, dan zag ik in het voorjaar wel weer. Maar dan werd het zo serieus en het ging ook meteen goed bij die amateurs van de Rabobank. Ik won veel wedstrijden, en waardoor ik dus meteen ook de stap kon maken naar de profs. Ja. Hoe was dat nou, dat toch wel redelijk kleine, veilige Valkenburg en mensen om je heen naar die Hollandse school van Rabobank? Ja, toch een andere cultuur, denk ik. Ja, als je een Limburgse mentaliteit hebt, dan ben je meestal wat rustiger en dan kom je daar tussen die grote mannen in. En ik had ook niet iets van, ik ga eens even zorgen dat ik kopman word. Nee, ik was toen in mijn eerste profjaar trainer Michael Bogert rond in zijn rood-wit-blauwe trui. En ik denk, als ik hem nou eens een keer wat uit de wind ga houden en hem goed naar voren ga loodsen voor die finale, dan vindt hij dat misschien fijn en neemt hij me mee naar de grote wedstrijden. Een beetje inbijten toch? Ja, een beetje dus op die manier inbijten. Dus, ik was niet echt een winnaarstype, dus... echt de wedstrijden winnen was voor mij maar die cultuur eromheen, de grote mannen, die, ja, dat gaat niet allemaal erg mee. Ja, er zijn ook dingen die gebeuren waarvan je denkt, ja. Ja, je rolt er gewoon in. Hè. Dus op een gegeven moment ga je gewoon mee met de wereld. En in het begin kijk je er heel erg tegenop. Ja. En na een tijdje, daar hoor je gewoon erbij. Hè. Dus bij dat wel gewend. Waar keek je tegenop, zo'n begin? Waar keek je tegenop? Ja. Ik keek wat tegen de grote renners op, ja. Als ik dan een wedstrijd reed en er reed een keer... Jan Ulrich ging naast me, of Lance Armstrong, dan had ik wel denk van oeh, dan moet ik niet van mijn bek gaan, want dan stuur ik je de hele bende mee. Ja. Je hebt zo'n jaar of 7, denk ik, heb je Rabo gefietst? 8 jaar, ja. 8 jaar. Hoofdzakelijk ben je toch een renner geweest in dienst van de grote mensen, de grote mannen in je ploeg. Je noemde dan zelf Boga. Ja. Hoe was dat voor jezelf? Had je nooit zelf de ambitie om eens een keertje de eerste viool te kunnen fietsen? Ja, dat had ik zeker als we hier in Maastricht starten in de Amsterdam Gold Race. Dan had je natuurlijk iets van, ja, je rijdt voor eigen publiek. Ja. Je naam wordt bijna vaker genoemd dan die van Bogert of Erik Dekker. Ja, natuurlijk wil je stiekem in die finale kunnen meeglippen en voor je eigen kansen gaan. Maar je weet gewoon, dat is de kopman. En ik word betaald om voor die kopman te fietsen. En als ik dat niet doe, ja, dan gooi je ze hem op straat. Ja, maar het niet doen, gooi je ze maar op straat. Maar had je voor jezelf toch ook niet de ambitie of misschien ook wel een stuk overtuiging van, maar ik kan dat ook? Speelde dat mee bij jou? Dat weet ik niet of dat meespeelde, nee. Nee, je bent dan toch zo professioneel genoeg om te weten van, ja luister, ik heb een prachtige baan, ik verdien heel goed geld. En ik kan hier wel nu de boel gaan verzieken door zelf mijn eigen kansen te gaan. Maar die jongens zijn nog net een stapje beter en dan moet je daar ook... Waren die beter of is het ook zou het ook iets kunnen zijn van attitude, van mentaliteit gaan tot het... Ik denk dat die ook gewoon een stukje beter waren. Dus als ik voor mezelf had willen gaan rijden, had ik gewoon van een kleiner ploeg moeten gaan rijden. Mm-hmm. Maar dat heb ik niet gedaan, dus ik ben bij de Rabobank gebleven. Ja, je zei al net, je verdiende een goede boterham. Was dat de voldoening die je had? Of had je ook andere dingen waar je van, nou, dat geeft me toch voldoening, ondanks, en ik zou het woord maar eens gebruiken, dat ik gewoon knecht ben in deze ploeg. Ja, maar het gaf mij voldoende genoeg hoor. Dus ik weet niet. Dat is gewoon je baan, dus je doet dat gewoon. En... Ja. Wat doet dat met een jongeman als je hier in Limburg gewoon fietst? Je wordt toch tot wat elite van de renners in Nederland. Je naam wordt overal geroepen. Wat doet dat met je? Ja, daar raak je aan gewend, denk ik, of zo. Ik denk dat je daar gewoon aan gewend bent. Dat mensen je herkennen natuurlijk. En bedoel je dat? Ja. Ja, dat hoort erbij natuurlijk, het hoort erbij. Speelde dus, het je? Vond je... Vond je het lastig? Toch wel, nee, dat vond je niet lastig. Ik vind het ook wel leuk als je herkend wordt, op een of andere manier. Dus dat vind je er niet gebleven. Het is ook niet dat ik een soort Tom Dumoulin ben, die wat nergens meer kan komen. Dus voor mij was het een beetje, de grens was er wel. Dus ik vond het wel leuk dat je natuurlijk een beetje herkend werd. Ja. Op enig moment vond je het toch nodig om te zeggen, nou, ik heb je nu al gezien bij Rabo. En je ging naar een andere ploeg, Belgisch
die Quickstep was. Ja, ja. Wat was daar de drijf voor je achter? Ja, dat was al inderdaad. Als je 8 jaar bij Rabobank hebt gefietst. Ik was volgens mij toen een jaar of 32, schat ik. En op een gegeven moment kwam ik in aanraking met een manager die wat de zaken voor mij ging regelen. En ik kwam erachter dat ik bij een andere ploeg gewoon veel meer geld kon verdienen. Ja, en dan... veel meer. Ja, ik kon een stuk meer als je een verhouding hebt zonder bedreiging, maar... Ja, het was echt wel de helft meer, zeg maar. De helft meer. Dus had ik iets van, ja, dat is een mooie kans om ook eens een keer bij een andere ploeg te gaan rijden. En om eventjes onder dat Rabo-regime uit te komen. En misschien wel voor je eigen kansen te kunnen gaan fietsen. Ik kan me ook voorstellen, als je dan 32 jaar bent, en dan is het toch een beetje aan de achterkant al van je carrière, ja, als je professioneel bent, dat je dan ook zoiets hebt van, goh, ik ben eigenlijk al die jaren ondergewaardeerd geweest. Ja, dat heb ik niet zo gevoeld hoor. Nee? Dat had ik ook wel eerder moeten we kunnen weggaan. Dus ik heb een hele leuke tijd gehad. Maar op een gegeven moment werd er toch wel tijd voor verandering. Ja. En toen kwam je in een van de grootste wielerploegen van de wereld. Hoe ging dat? Wat deed dat met jou? Ja, het was een hele verandering. Dus het was Rabobank natuurlijk overheerst in Nederlands. En daar zat een Paolo Bettini bij en Tom Boonen zat erbij. En Bettini, die Italiaan, hè? Italiaan, ja. Ja. En Tom Boonen, die wat natuurlijk ook heel hard kon fietsen. Ja. En het was weer een hele andere inkijk. Dus ik, ja. Maar wat was je rol in die ploeg? Nou, ik werd er wel voor de Amsterdam Gold. Dus bijvoorbeeld kon ik eindelijk mijn eigen kans gaan. Dat weet ik nog wel. Ja. Maar die overstap maken, je eigen kans kunnen gaan bij Rabo, was dat in ieder geval. Ja. Veranderde toen ook bij jouzelf dan iets? Ja, er komt natuurlijk wat meer druk op je. Dus, En hoe kon je daarmee omgaan? Hoe ging je daarmee om? Laat ik het zo vragen. Met meer druk. Op zich, dat ging vrij goed. Maar ik heb er helaas maar een half jaar kunnen fietsen daar bij Quickstep. Maar op zich ging dat wel vrij goed, ja. Dus, ik heb me eens afgevraagd, hoe gaat dat nou met zo'n topsporter? Je moet presteren, dan komt er een grote wedstrijd. En hoe gaat dat dan s'nachts? Lig je dan rustig in je bed? Of heb je dan ook stress of spanningen? De nacht ging wel. Het was meestal vlak van tevoren dat je wel spanning hebt. En in de wedstrijd ook natuurlijk. Want je wist weer van, ik moest voor echt tot het uiterste gaan. En heel erg afzien. En dan ben je wel blij als het voorbij is met een goede uitslag. Ja. Je hoort ook wel eens zeker... Maar dat er in zo'n wedstrijd wel wat een keertje wat geregeld wordt. En ik kan me herinneren dat jij eens een keer bij Amstel Gold Race eigenlijk aan het einde toe een kansrijke positie lag. Ja. En iedereen heeft zich afgevraagd, waarom heeft hij toen die remmen dichtgeknepen? Of was dat niet zo? Ja, dat was een goed spelletje. Dat was inderdaad een Amstel Gold Race. Helaas zijn er geen beelden van, want toen was het heel mistig en regen. En we konden de helikopters niet de lucht in, geloof ik. Maar toen zat ik inderdaad voorop met een groepje. Ik had met één renner afgesproken van, als we naar volle bak doorgaan, de winnaar betaalt een flink bedrag. Mag je die naam noemen nu? Ja, dat was Carsten Koning. Ja, een goede vriend van me ook. Want ik kreeg eigenlijk de opdracht om mijn benen stil te houden, want Bettini zat erachter en die was niet goed. Dat was mijn excuus dan om de benen stil te houden, om een beetje te sparen, om er in de finale nog wat beter uit te komen. En uiteindelijk trapte Carsten ook niet meer. Ik stond er bijna stil op de weg en kwam met twee vrienden die samen de kans hebben om eventueel zo'n Amstel Gold Race te winnen. En ze sluiten niet voor elkaar te rijden. Ja, is dat topsport? Ja, maar dat gaat allemaal zo snel. Achteraf bekeken heb je natuurlijk iets van, we hadden gewoon voor moeten doortrappen en kijken wat schipsrand. Maar dat is echt, vooral ik reed bijna nooit in de finale. En in één keer kon ik daar zeg maar... een top 3 rijden. Dus voor mij was het ook helemaal van, hoe het gebeurt hier allemaal. Ja, het is helaas anders. Het was al 32. Ja. Quickstep is natuurlijk ook het verhaal dat op enig moment er heel abrupt een einde is gekomen aan je carrière. Ja. Het was juni, geloof ik, hè? In juni 2000. Ja, zoiets, ja. Doping. Ja, doping, ja. Ja, Mark Lots, alles stond er vol. Kranten, tv. Ja, een jonge man uit Valkenburg. Doping. Ja. Heel kort, wat is er precies toen gebeurd? Nou, ze hebben mij thuis toen EPO gevonden. En dan... Bij mij thuis was in Lana. En toen woonde ik in Lana nog, ja. En op dat moment kon ik een kan erop. Dus ja, je kunt wel gaan ontkennen van of het is voor mijn broer of weet ik wat. Ik heb geen broer, maar in ieder geval het is voor iemand anders. Maar
Maar ja, ze kwamen niet omdat jij het gebruikte. Hè? Ze kwamen ergens anders voor. Hè? Ja, ze zochten toen rare dingen wat er helemaal niet mee te maken had. Dus hoe ze binnenkwamen, hoe ze dat... Dat is allemaal een samenloop van omstandigheden geweest. Ja. Dat ik denk van, ja, dat had zo moeten gebeuren, helaas. Maar hoe komt een toch redelijk succesvolle wielrenner nou bij om op 32-jarige leeftijd nog naar doping te gaan grijpen? Ja, het was niet de eerste keer. Hè. Dus dat werd wel vaker gebruikt. Je had dat al eerder gebruikt? Ja, dat werd al eerder gebruikt. Ja. Ook in je Rabo-periode? Ook in mijn Rabo-periode, ja. Ja, klopt. Ja. Op het moment dat je dat doet, dat je besluit, ik ga dat doen, wat gebeurt er dan met jou? Of wat is er toen gebeurd? Ja, dat is echt te lang geleden om daar precies over terug te denken. Ja, maar je bent gewoon het sport. Je doet er 100% alles voor. Ja. Je traint ervoor, je laat er alles voor. Alles gaat ervoor opzij. En ja, het is natuurlijk wel bekend dat in die periode er wat meer dingen werden gebruikt. En dat hoor je natuurlijk ook. En dan, ja, dat begint bij een vitamintje en dan rol je daar samen, of dan rol je daarmee in. En dan, ja, dan denk je van, het hoort erbij. En dan doe je dat, ja. Ja, dus, toch elke dag rondlopend en fietsend met de gedachte, maar ja, ik kan betrapt worden. Nee, dat niet. Nee. Nee? In die tijd kon het gewoon hier niet gevonden worden in je bloed. Dus daar was eigenlijk geen risico aan. Dus het was, Maar werden jullie daarin begeleid? En ja, als je dat gebruikte? Ja, je werd wel op de hoogte gebracht hoe en wat. Maar ja, je kocht het gewoon in een apotheek. Dus ja. Het was niet ergens achter het station van een of andere drugsdealer of zo. Het was ook geen drugs, het is gewoon een medicijn. Ook nooit het gevoel gehad van, ik ben de boel een beetje aan het belazeren, ik ben het frauderen, ik ga die sport toch niet op een eerlijke manier meer misschien oefenen. Wel, misschien niet, maar omdat... Ja, misschien ja. Wel of misschien, maar hoe ging dat bij jou? Ben je daarmee bezig geweest? Als ik de enige zou zijn geweest, dan zou ik denken van, ja, dan belazer je misschien wel de boel. Maar ja. Het was iets van, ja, wat ik wel redelijk wist, dat dat een beetje door iedereen gebruikt werd. En dan, ja, dan voelde je er ook geen... En voel je er ook niet schuldig aan, zo denk ik. Ben je er beter van gaan fietsen? Ja, dat is ook een heel raar, dat weet je ook niet. Dus je weet wel dat je wat langer kunt trainen en je wat sneller herstelt. Maar dat is geen pet meer dat je in één keer als Popeye streep komt. Uiteindelijk werd je dus geschorst 2 jaar geloof ik, ja. En 4 jaar voor de Pro Tour. En dus eigenlijk ook betekent het einde van je carrière. Je hebt het nog eens even geprobeerd, maar het was eigenlijk toch einde oefening, hè? Ja. En toen? En toen, even kijken, wat heb ik toen gedaan? Toen ben ik eerst nog eens, ik moest mijn studie nog afmaken, die had ik nog niet afgemaakt. Daar heb ik eerst nog eens voor de grap bij Sappi gewerkt, op de fabriek. Ja. 2 dagen lang. En, dat is wel een overgang. Ik denk, ik wilde het gewoon eens weten, hoe dat nou ging, maar dat was echt... dat was absoluut niks voor mij, dus dat gaf mij wel wat stimulans om... Om me aan te melden op de school voor de avondopleiding, om het via de avondopleiding af te maken in mijn lerarenopleiding. En dat heb ik gelukkig gedaan. En ja, een baantje gezocht als leraar. En dat was tijdens mijn geschorste periode ook al, kon ik al in de slag. En uiteindelijk ben ik gewoon leraar geworden. Dus, niet altijd voltijd, maar gewoon 3-4 dagen in de week vond ik dat leuk. En, de prijs was ook hoog, hè? Maar ook, want ook in je privé, hè? Je had een relatie met je vriendin, ook die relatie heeft daaronder geleden. Heb ik ja, klopt ook, ja, zeker. Ja, omdat je natuurlijk, ja, dat is een beetje raar, je hebt altijd heel serieus geleefd als wielrenner, en je gaat nooit op stap en je bent alleen met fietsen bezig. En dan ben je met stop dat fietsen en dan mag je eens een keer op stap, dan word je losgelaten. Ja, dat hakt er dan wel in. Ook op een privéleven natuurlijk. Dan kom je wel andere mensen tegen. En dan... Ging je alles doen wat voorheen verboden was, ging je inhalen? Ja, dat moest ik ingehaald worden, ja. Ja. En dat heb je ook gedaan? Ja, dat heb ik ook gedaan, ja. En heb je ervan genoten? Ja. Op een gegeven moment, zo lezen de man een lotschap met een hele oude opgetuigde brandweerauto. Gaat die een wereldreis maken? Ja. Hoe kwam je daar ineens bij? Ja, ik was al een jaar of 7 of zo, was ik dus leraar. En steeds weer diezelfde docentenkamer in en uit. En op dat moment, ik verhuur nog steeds appartementen in Maastricht. Waarvan ik een goede boterham mee verdien ook. Om het even terug op die appartementen, is dat wel het tastbare welvaartsbewijs van je fietsen? Ja, dat heb ik met mijn fietsen verdiend. Dus ik heb, om even terug te komen...
toen ik geschorst was. Dus ja. Toen woonde ik in België in een mooi huis. En dat heb ik voor een goede prijs verkocht. En een herenhuis in Maastricht gekocht. Daar 3 appartementen van gemaakt. En dat is gewoon de huur daarop, daarvan. Dat is gewoon echt een goed salaris. Dus, Je hebt toch wel wat aan overgehouden. Aan ja, dat zeker, ja. Terug naar het reizen. Ja. Op een gegeven moment ben je de wereld ingetrokken. Ja, dus op een gegeven moment kwam het idee om, weet je wel, als ik nou gewoon even mijn baan opzeg en mm-hmm. we kopen een oude brandweerwagen en we gaan reizen in dat ding. En in het begin weet je natuurlijk niet hoe dat bevalt, dus om in een camper te wonen. En het is ons zo goed bevallen dat we echt bijna 2 jaar zijn weggebleven. We zijn van Maastricht naar Kaapstad gereden, naar Zuid-Afrika. Mm-hmm. En dat beviel heel goed. Dus iedereen dacht van, die zijn na twee maanden zijn ze terug. We hadden altijd over we. We hebben toenmalige vrouw, met mijn ex-vrouw. Hoe heb je die dan ook leren kennen in die periode tussen het dopinggebeuren en... Dat... Ja, die heb ik leren kennen in 2011. 2011. Ja, daar was ik lang gestopt met fietsen. Ja, en toen ben je met haar gaan reizen. Ja. Met de brandweerauto. Met de brandweerauto zijn we gaan reizen, ja. De hele westkust van Afrika naar beneden gegaan. Hoe kwam je tot een besluit? Want je was toch meestal maatschappelijke carrière aan het opbouwen. Je ging studeren, baan zoeken. Ja, ik ben iemand die wat... Ik heb het wel geprobeerd. 7 jaar een sappie. Ja, ja. 7 jaar een vast baantje. En... ik denk op een gegeven moment als ik hier nog op mijn 67 moet zitten. Nee, ik heb een mooie achtergrond met die appartementen. Mm-hmm. Dus in principe hoef ik niet te werken. En dan, dat was wel een goed idee om te vertrekken. Gewoon even kijken waar we uitkwamen. Ja. En wat heeft je daarin gefascineerd? Je bent dan gaan reizen, wat ben je daarin tegengekomen? Je zegt van, wow. Ja, dat is ook wel, wat doe je dan de hele dag? Je gaat reizen en je moet s'avonds die camperreis neerzetten in het bos. En je komt mensen tegen, alle verschillende culturen kom je tegen. Zowel donkere mensen als andere reizigers, waar je weer een tijdje mee optrekt. Ja. Je leeft echt van dag tot dag. Ja. Je bent ook veel in Afrika geweest, geloof ik, hè? In Afrika? Ja, dat is dus de hele westkust. Oh, dat is de hele westkust, heb je naar beneden gereden. Ja. Ja. Ik heb je ook gevraagd om eens na te denken of je iets zou kunnen meebrengen. Een soort kleinood, wat voor jou heel belangrijk is. Ja, ik heb iets meegenomen. Dus ondertussen ben ik al bijna 4 jaar door Afrika aan het reizen. Ja. En het is natuurlijk te lang om overal een souvenirtje mee te nemen. Mm-hmm. En toevallig ben ik nu, ik ben dus van Kaapstad via de Oostkust weer naar boven te rijden. Ben ik in Tanzania uitgekomen. Mm-hmm. En daar heb je een bepaald volk, dat heet de Maasai. En ik kon het niet laten om dit beeldje mee te nemen hier. Dus het is echt een flink beeld, zie je dat? Mm-hmm. Daar kun je er niet te veel van sparen. En ik vond het gewoon echt wel... Dit is niet made in China, je ziet echt wat dat handwerk is. Ja, dat is handwerk en dat wordt door die inwoners, de Maasai zegt, hè? Ja, dat is een stam of zoiets, denk ik. Ja, een stam daar, klopt, ja. Waar ligt dat precies in Tanzania? Ja, Maasai is gewoon een stam, hè. Dus, ik kwam dus op een gegeven moment in Tanzania ingereden. En, ik zag van die mannen lopen in die pakjes aan. En ik denk, wat is dat voor een toeristentruc? En ik bleef ze maar overal zien. En tot ik toen door had van, zo leven die mensen hier nog. Is dit gewoon de kleding zoals die mensen? Ja, die hebben gewoon zijn doek om. En hele grote oorbellen hebben ze. Omdat ze van die zware oorbellen in hebben. Ze hebben hier dit stokje hier hebben ze om hun kudde bij elkaar te houden. En voor de rest leven ze ervan. Leven deze mensen dan nog zo primitief? Heel primitief, ja. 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 S'morgens drinken ze, of eten ze wat maïszetmeel. En als dat op is, dan af en toe slachten ze een geit en dan eten ze die een keer op. En van de melk natuurlijk. Hoe kon je communiceren met die mensen? Ik kon niet, die spreken een eigen taaltje. Dus, dus op een gegeven moment kwam er wel zo iemand naar me toe, die wilde me zijn stok verkopen. Ja. Voor 30 cent of zo. Dus dat werd dan gecommuniceerd via een andere, via iemand anders die wat gewoon Engels kon. Maar nee, ik kon dat taaltje natuurlijk niet. Mark, je bent op een gegeven moment, die reis heb je onderbroken, ja. om te weer teruggekeerd. Ja. Kun je ons daar iets van aanreiken, waarom? Ja, we zaten dus in Zuid-Afrika en toen werd mijn ex-vrouw die werd zwanger. En
Nou, de bedoeling was eigenlijk om via de Oostkust in 9 maanden terug te reizen. Dat zouden we wel kunnen redden. Dat waren we ook van plan en dat hebben we ook gedaan, of in ieder geval een stukje. Maar helaas werd ze zwangerschap ziek, misselijk. En nou, dan kun je daar wel wat ziekenhuizen in gaan in Zuid-Afrika. Daar zijn nog goede ziekenhuizen. Maar als je dan een land erboven gaat, naar Mozambique of naar Zambia, ja, daar zijn de ziekenhuizen niet meer zo goed. Dus ze hebben besloten om terug te komen. Toen is de bevalling, hebben jullie en hebben de bevalling thuis gedaan. Ja. En het is goed. Ja. En daarna weer terug? Ja, toen was eigenlijk de bedoeling om met z'n drieën terug te gaan na de geboorte, na 3 maanden. En maar helaas is het tussen ons na de geboorte. Ja, de relatie is beëindigd. Ja, is het fout gegaan. Dus, ja. Betekent ook dat je dochtertje, hoe heet ze? Elisa. Die heb je dus niet meer genomen nu naar de reis? Of? Nee, die moet bij moeder blijven. Want, die moet bij moeder blijven. Ja, want die had borstvoeding. Ja, en, ja. Je bent toen alleen op stap gegaan? Ik ben, omdat sowieso de brandweerwagen stond er nog. En die mocht maar om bepaalde redenen, dan mocht je maar 3 maanden in Zuid-Afrika blijven. En dan moet hij het land uit. Dus dan ben ik af en toe teruggegaan naar Zuid-Afrika om hem te verplaatsen. En naar een ander land. Avonturier, wereldreiziger, hoe lang blijf je dat nog doen? Nou, als ik dus geen papa was geweest, dan zat ik denk ik hier ook niet in de studio. Dan zat ik ergens in een of ander raar land. Maar nu is het toch, de liefde voor mijn dochter, dat blijft natuurlijk maar groeien. Die ga je ontzettend missen. Maar die gaat niet bij Sappie werken, denk ik. Nee, die gaat niet bij Sappie werken. Nee. Dus ik schat nog een jaartje of zo, tot ik ook de brandweerwagen weer terug heb in Valkenburg of Maastricht. En dan zoek ik me wat vastigheid hier. Vastigheid, mag ik gewoon in een huisje wonen en niet meer in een camper, kan dat? Ja, voor mij wat met een camper hier boven ergens op een camping. Ik weet niet, maar hoe dat precies in elkaar zit. Maar in ieder geval wel in de buurt van mijn dochter. Ja. Toch nog even terug naar het al begin. Je zei het al, jouw vader was ook wielrenner. Ja. En die heeft je enorm gestimuleerd. Ja. Wil je nog iets tegen je vader zeggen? Want die is vrij vroeg overleden, 1998 geloof ik. Hè? Of er iets tegen je wil zeggen? Ja. Ik denk niet dat het zal horen. Nee, probeer eens. Wat heeft je voor jou betekend? Hij heeft er wel voor gezorgd dat ik zo heb doorgezet, ja. Want ik was een vrij lui iemand. Ja. En ik trainde liever een uurtje dan in plaats van 3 uur. Dus hij bleef me wel stimuleren om te blijven fietsen, zeg maar. Ja. En je moeder? Ja, mijn moeder... Vind je nog steeds bang, angst dat je ergens valt of zo? Ja, die vindt nog steeds heel akelig dat ik... Dus die is blij dat ik gestopt ben, denk ik. Ja. Maar als je nou je verre reizen maakt, wat vindt je moeder daar dan van? Tegenwoordig hebben ze een telefoon en je hebt overal kun je een lokaal simkaartje kopen, zeg maar, waar je dus heel goed contact kunt hebben met je thuisfront. Ja. En je kunt ze gewoon bellen en je ziet ze en je laat ze echt omgeving zien. Heel veel contact. Tot slot, Mark, wielersport heeft jou veel ook opgeleverd. Ja. Zou het mogelijk zijn dat je de toekomst daar nog iets in gaat betekenen? Ik zeg nooit. Dus niet als ploegleider, want dan ben je weer 300 dagen per jaar van huis. Maar misschien wat in het Limburgse wielrennen. Misschien een ploegleider van een club in de buurt die wat niet zoveel weg zijn. Iets voor de Amsterdam Gold Race, ik weet niet. Dus, Hoe kijk je tegen de toekomst aan van het wielrennen? Ja, tegenwoordig hebben we natuurlijk hele goede renners in Limburg. Ja. Met Dumoulin en Wout Poels. Ja. En hopen dat de jeugd ook nog blijft doorbreken en dan tot we er nog jarenlang van kunnen genieten. Ja. En misschien wel een tour hier in Valkenburg op de... Zou je daar iets aan kunnen betekenen? Nou, ik zelf denk ik niet. Ik ga niet lopen hier bij de toerdirectie, nee. Maar ik zou... Mark, dankjewel voor dit gesprek. En ik wens jou ontzettend veel succes, ook op je reizen, maar ook privé. Dat het je goed mogen gaan. Ja. Dat jij het goed. Ja, dankjewel. Dankjewel voor het gesprek. Ja.